Welkom, boodschattenmensen. Het is a good week voor jullie boodschattenmensen. Jullie boodschattenmensen gaat some sort of a rechtszaak winnen. Rechtszaak winnen over a situatie. Sommige van jullie officers that work with a corporation institution krijgen om te weten dat een weeskal en een Leo is nou gepakt voor some sort of a fraud. Now, as you see, dames en heren, sommige van jullie, misschien je moeder of je vrouw, gaat een operatie gaat horen om zo'n soort van operatie te gaan doen. Oké, dus sommige van jullie misschien een kleine ingrijp, dat soort van ding. Wow, ik heb niet gezien je double energy. 7, 5. Oh, jullie hebben geen double energy. 7 en 7. Maar this is good news. Omdat jullie 4. 3. Oké. Dat is verdriet voor een corporation institution. Maar eerst, we gaan even kijken. The Older Princess bring out some sort of a geheim. Dus ik kreeg afgeliggen en bedrieger. En it's zoiets als mensen nou recognize, nee, je gaat too ver. Mensen nou recognize dat ik kreeg het collaboreren met een Leo om iets te doen. En jullie Ophiuchus is nou achtergekomen wat een Leo heeft gedaan. Mensen, een Leoman en een tweeling is gepakt. Dus verdriet is hier voor een Leoman. Leoman heeft een rechtszaak niet gewonnen. Mensen recognize dat de Leoman heeft niet de waarheid gesproken. Heel veel van jullie Ophiuchus is blij. En ik zie goed nieuws voor een tweeling. Is zoals als jullie Ophiuchus samen met de tweeling zit een zaak op te zoeken. En goed nieuws voor een tweelingman. Omdat de tweelingman komt achter dat heleboel geld was gewoon genomen of gestolen. Oké. Verdriet voor some sort of a rechtszaak. En Leo had some sort of a rechtszaak. En Leo probeert some sort of a rechtszaak aan te spannen. En Leo, maar en een boodschatten, het is niet gelukt, omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze mensen sprak de waarheid niet. De waarheid is nou uitgekomen over een steerpersoon. Verdriet voor een steerpersoon. Mensen recognize dat een steer have some sort of a contractual overeenkomst opgesteld. En mensen is nou van op de hoogte. Steer is gepakt omdat mensen recognize dat een steer werkt samen met de tweeling om some sort of a contractual overeenkomst op te zetten. So it says, ze had work on a project. Mensen recognize dat een weeskal sprak de waarheid niet. Goed nieuws komt. Een heleboel van jullie Ophiuchus gaat een stembok person beschermd. Omdat mensen nou komen achter. Want mensen, waterman, kom achter omdat waterman mensen zat te bekijken some sort of a contractual overeenkomst. Wat een waterman heeft. En een waterman en een stier probeer iets door de bocht te doen. En ik zie verdriet. Dus een problematische situatie. Jullie Ophiuchus gaat recognize dat je hebt heel veel vijand, oké? Maar ze kan je niet pakken. Het is zo, het says mensen, haat jullie Ophiuchus mensen. Maar het is zo, het says, ja, het is goed. Maar ja, ik sta gewoon op voor mijn recht, oké? Dus jullie Ophiuchus mannen of Ophiuchus gaat nou recognize wat is gebeurd en je gaat een situatie rechtzetten voor een stembok person van wegens dat je recognize dat een stembok person contractual overeenkomst was copy en een Crave family hebben geverdiend van deze stembok person. En het is een situatie waar jullie Ophiuchus recognize het is niet eerlijk. Dus ik zie dat jullie Ophiuchus hebben gewoon een onderzoekteam binnengehaald. Want als je ziet,
jullie Ophiuchus zit te bekijken en recognize dat een weeskal en some sort of a contract dat een weeskal en een Leo have is niet gebaseerd op feiten. Jullie nou kom achter, dat is hetzelfde contractual overeenkomst dat een steenbok hebben. Dus mensen beginnen om te vragen, hoe komt een weeskal en een Leo? Dus een Leo wint geen werkzaak, omdat mensen recognize, het is niet waar. Een Leo is niet een persoon en direct ontslagen. Een Leo wordt direct ontslaagd. Dan we bekijken een crave family. En mensen gaan recognize dat een crave en een stier zat te creëren. Want in de huis van de weeskal, it is so it says mensen in authority, want is een geheim, some sort of a geheim. Een waterman komt achter some sort of a geheim van een Leo. En een waterman is nou gaan op zoek en kom achter wat is gebeurd. Dus het kan een situatie dat jullie Ophiuchus en een waterman besluit om te gaan op zoek naar een situatie. En it is so it says, jullie Ophiuchus have so it says, ik vertrouw aan Leo niet. En je ging op zoek naar deze Leo en de connection met een Leo en een weeskal. En je kwam achter een heleboel informatie. En doordat een Leo wordt ontslagen en mensen nou recognize dat een Leo en een weeskal had creëerd some sort of a contractual overeenkomst. Dat is niet gebaseerd op de feiten van echt wat is gebeurd. A steer en a crave, a couple, have een heleboel family opgelegd, een heleboel geld. Mensen nou recognize wat a steer en a crave have gedaan. En mensen nou recognize dat een weeskal in een corporation institution hebben deze koppel geholpen om zoveel data en informatie te geven. Mensen gaan nou recognize dat er was heel veel vijand in een corporation institution. En ik zie een groot onderzoek over een Leo leven op een groot ontslagen voor een Leo. De waarheid is nou boven water gekomen. Een heleboel geld was vermist. En mensen recognize dat een steer en een waterman het collaboreren. En want this is een situatie waar een weeskal is in een heleboel probleem. Omdat mensen in authority nou komen achter dat een weeskal heeft een heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Door te creëren some sort of a project that was niet gebaseerd op feiten. Mensen krijgen nou door wat een weeskal heeft gedaan en hoe een weeskal heeft heel veel geld verdiend over de rug van een steenbok en mensen nou recognize dat weeskal samen met een Leo het collaboreren en hebben heel veel geld en die gaat nou want mensen nou recognize hoe a crave, mensen gaan nou recognize, mensen in authority is nou op zoek en die recognize dat een Leo was niet zo kosher en de mensen in authority beginnen a crave te bekijken en hebben achtergekomen heleboel geld dat een crave hebben en dat een crave and have some sort of a contractual overeenkomst. Dat zegt dat ze werkt samen met een stier en een maag en hebben een heleboel geld gekregen aan de volste benodigdheid. Dus beoordelen voor een crave. En mensen nou recognize hoe een crave komt aan een contract en recognize dat een weeskal was degene dat geeft een contractual overeenkomst. Dus ik zie dat mensen in authority gaat best wel een heleboel geld even gaan terug ontvangen. Omdat die nou recognize dat een crave had een heleboel geld
schreef aan een Leo, samen met een weeskaal, had contractual overeenkomst met een sterke career en een heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Dus hier boodschappen, some sort of een onderzoek, ik zie dat waterman-mensen gaat even beschermd is stenboog, omdat waterman-mensen nou komen achter en mensen in authority nou recognize waar heleboel geld was en dat ik kreeg af heleboel geld genomen. Direct ontslagen voor een leeuwman. Mensen nou recognize wat de leeuwman en zijn vrouw heeft gedaan. En direct ontslagen. Nou, dag. Tot volgende keer. Namaste.